zij wil dat je doet. Want ze gebruikt zo'n vreemde code en er zijn geen 10 geboden. Wat ze zelf doet, vindt ze minstens heel goed. Je moet een man zijn om te weten wat je zegt. Als zij de grenzen van fatsoen heeft vastgelegd. Pas heel goed op met vuile moppen en probeer op tijd te stoppen. Want een foutje zet je niet zo makkelijk recht. Kom aan, je moet een man zijn. Je moet een man zijn. Je moet een man zijn om te weten hoe je voelt. Zonder te krassen snijden in een tevalpan. Ja, je kan koken als de beste, maar dat moeten ze niet testen. Want als zij komt eten, bak je er niks van. Je moet een man zijn om te weten hoe dat gaat. Je spijsvertering af te stemmen op de waard. Net voor de afwas moet je kakken of je eten laten zakken. Het kan even duren voor je er weer staat. Kom aan, je moet een man zijn. Je moet een man zijn. Je moet een man zijn om te weten hoe het voelt. Het is niet zo simpel als het lijkt. Zo echt een man zijn. Verkeerd begrepen, maar dat was zo goed bedoeld. Nou, jullie kom maar. Als hij de kaart vast heeft in streken onbekend. En als schreeuwt ze beter weten, ook al is het echt wel beter, door het gezellig straks met tweeën in die tuin. Ik doe dus zo. Hé? Hey. We zijn hier in de Ramuter. Als Bart Peters dat doet, iedereen direct mee. Evgeny doet dat er. Drie mensen dan hier. Dus, we doen dat niet. Laatste zin ik opnieuw. Wat is de laatste zin? Wordt gezellig straks met tweeën in die En nu de valse start. Je moet een man zijn. Je moet een man zijn. Je moet een man zijn om te weten hoe het voelt. En af en toe is het plezant. Zo echt een man zijn. Als je een peut al pissend door, zo gaat je spoed.